Zo even waterzanden bij dichte mist. Ik ben vlak naast het toestel, dus ik heb gezicht erop met een lampje die helder is bij mist. Maar natuurlijk, bon, het zicht hier momenteel is echt een dichte mist. En even zicht hier op de Westerschelde, ja, dus weinig te zien. Maar wel die sfeer. Ik zeg een keer iets anders. Dus ik ga terug naar de andere kant hier. Want er zijn natuurlijk wel werkzaamheden aan de linkerkant, waar er dus ook kranen aanwezig zijn. Hier nog even een mooi beeld. Zo, dat was even de sfeer van waterzanden bij dichte mist.